Oh, weet wat lekker. Gaat-ie? Uitstekend. Gerard Smit kreeg in 2010 de diagnose Alzheimer. Hij wil graag zo lang mogelijk thuiswaaien blijven. Zijn vrouw zwaardigt het voor hem. Het is altijd afwachten en toch altijd wel een beetje gespannen van... Gaat het goed deze dag? Zwaargroep Kwadrant onderzoekt in gewerking met de Universiteit van Amsterdam juist de fase waarbij de meesten nog thuiswaaien. En dat is het nederig. Juist in die hele lange fase dat mensen thuis zijn, achter hun eigen voordeur met al het leed wat daar is. Dat het alledaagse leven van mensen daarbij heel weinig in beeld komt. En daarom is het onderzoek juist naar die fase zo van belang. Hoe ga je om bij Alzheimer, als patiënt of als mantelzwaarder? En hoe kunnen mensen zo lang mogelijk thuiswaaien blijven? Dat willen de onderzoekers weten. Er wordt nog vooral jongen naar geneesmiddels, maar hoe je met de ziekte libje matten is misschien nog vollewichtiger. Wiels er volle minder omteken voor is. Ik denk dat wij absoluut voorloper zijn. En je ziet nu ook dat het gedachtegoed wat daar ontwikkeld is, dat het heel erg zijn weerslag begint te vinden in onderzoeken van anderen. In verzwarigingshuis Bloemkamp in Bolzet had ze een prot ondervinding met Alzheimer-patiënten. De helft van de inwoners daar is dement. Kom op een kijk. Kom maar weer thuis. Op een kijk. Ja, dat is slecht. Kom om beter te worden net. De bedoeling is om zo vol mogelijk willen te gaan in de tijd die er nog is. Wiegelijks droeg het meidje van een herinneringsboer. Ik wil wel haken, maar zo denk ik net. Nou, dat brengt hen terug naar hun jeugd. De periode waar zij Zijn opgegroeid, ja. Nou, ik denk dat het fijn is voor de mensen om nog gevoel te hebben dat ze gewaardeerd worden. En dat jullie erbij horen, ja.